Een hele goede morgen. Mijn naam is Erik Seijnen. Welkom op dit Cognex webinar van Isotron Systems. Vandaag staat in het teken van inspectietools. En voordat wij gaan beginnen, wil ik eventjes een kleine enquête starten om te kijken of wij goed te verstaan zijn. Ik zal nu openen als u daar een antwoord op wil geven. Graag. Oké, ik zie dat iedereen heeft gereageerd. Mijn dank daarvoor. Nogmaals, hartelijk welkom. Vandaag staat in het teken van inspectietools. En ik zal eerst een stukje theorie geven. En daarna zal Remco Labordes, mijn collega, een stukje van de techniek overnemen. Goed, als we kijken naar een proces, hier zien we een machinestraat, dan bestaat die eigenlijk uit een aantal delen. We hebben een primair proces, we hebben een secundair proces en een tertiair proces. En eigenlijk bedoelen we daarmee, we hebben een stuk van binnenkomende goederen, wat we kunnen kijken en inspecteren, dus het ontvangen van goederen. Een stukje verwerken, dus als een proces of een product gemaakt moet worden. Ook daarin kunnen we gaan inspecteren. Een stukje inpakken. We hebben natuurlijk een product gemaakt. En dat moet dan ingepakt gaan worden. Denk aan inblikken bijvoorbeeld. Om het afdoppen. En daarna wordt het product nog een keertje verpakt. En als laatste ga je natuurlijk het product wat je ingepakt hebt verschepen. Er zijn dus een aantal processen als voorbeeld in een productiestraat. En als we dat gaan wegzetten binnen het Visionlandschap, dan creëren wij een Gigi-effect. En daar bedoel ik eigenlijk mee een stukje de G van Gauss, meten, de I van inspect, inspecteren, de G van begeleiden, bijvoorbeeld voor robots, en een stukje van identificeren. Nou, vandaag gaan we het hebben over inspecteren. En hoe kunnen we inspecteren en welke tools zijn er binnen de software voorhanden om een inspectie te verrichten? Allereerst kunnen we inspecteren op verschillende niveaus. We kunnen kijken naar de volledigheid van een product. Is bijvoorbeeld het vulniveau wel aanwezig? Zijn er afwezigheidscontrole? Of als je gaat assembleren, zit alles wel op het product wat geassembleerd is? We kunnen ook inspecteren naar de kwaliteit van het product. Dus zijn er geen braampjes op een staal product? We kunnen ook kijken naar de juiste positie. Hoe ligt die? Hoe komt het product voorbij? Ook daarop kunnen wij inspecteren. Als voorbeeld laat ik hier een kort filmpje zien. En ik weet, dit gaat heel snel. En dat is eigenlijk ook weer het voordeel van de camera's. Wij met het oog houden het niet bij, maar een camera draait 24 uur per dag en kan dus alle oneffenheden inspecteren. Ik zal nog eventjes het filmpje starten. En als we goed kijken, zien we eigenlijk dat het vulniveau in dit filmpje te laag is, als ook de dop die scheef zit. Er zijn dus twee fouten die geïnspecteerd moeten worden. Het vulniveau en de dopcontrole. Zo zijn er nog veel meer items die wij kunnen inspecteren. We kunnen bijvoorbeeld ook nog eens die op het label inspecteren. Noem maar op. Nog een voorbeeld. Ook deze ging heel erg snel. Is in dit geval de salami. Zit er wel voldoende salami op een pizza? Of zit er überhaupt salami op een pizza? Als ik een stuk pizza uit een doos haal, dan wil ik natuurlijk dat het erop zit. Ik wil geen imagoschade hebben op het product als leverancier van deze producten.
Ik wil altijd dat er voldoende salami op zit. En als consument wil je dat ook. Als je dat één keer tegenkomt, oké. De tweede keer zeggen, ik ga dit merk niet meer kiezen. Ik pak een ander merk pizza. Je wil dus imagoschade voorkomen als leverancier. Nog eventjes een klein voorbeeldje. Ook deze gaat uiteraard razendsnel. De pizza wordt ingepakt. En we zien eigenlijk op het bovenste plaatje, en dan links onderin, dat de doos niet goed gevouwen is. Dat betekent dus dat je eigenlijk weer lucht bij een product zou kunnen krijgen. Of de doos blijft in de schappen van de diepvries liggen, omdat iedereen denkt van, hé, de inhoud is niet goed. Terwijl de inhoud van de verpakking wel goed kan zijn, alleen de doos beschadigd is. Ook dat kunnen we inspecteren. Ik laat het nog eventjes kort zien. Links onderin boven zagen we dat die niet goed gelijnd zit. Nog een aantal voorbeeldjes. Links bovenin zien we chocolaatjes. Deze liggen verkeerd om of we missen een chocolaatje. Het product daarnaast zien we een saladedoosje. Dan zien we dus dat de sticker die er overheen zit, gevouwen zit of omgekeerd zit. Dat kunnen we dus inspecteren. En omgekeerd zou je zeggen, dat is niet belangrijk. Maar vaak als dit in een omdoos gaat en iemand van de supermarkt, de spiegelaar, pakt dat uit de doos en zet het in de schappen van de winkel, dan staat eigenlijk dat potje wat hier al gedraaid staat, ook gedraaid in de schappen van de winkel. Veel winkeliers vinden dat natuurlijk niet een mooi gezicht. Je wil alles in één keer op de juiste plaats in het schap zetten. Linksonder zien we een medicatie, een potje medicijnen met daarop een bijsluiter. Ook hier willen we inspecteren of de juiste bijsluiter wel op het potje, bij het potje zit. Rechtsonder zien we een blik wat geïnspecteerd moet worden op deuken. Dus we willen deukinspectie doen. Vaak als er een deuk op een blik zit en hij wordt afgedopt, dan krijg je ook lekkage bij het product. Nou, lekkage bij de inhoud van het blikje in dit geval kan ook weer gaan schimmelen. En heb je dus weer een kwaliteitsprobleem. Hoe gaan wij inspecteren? Nou, wij hebben Cognex Insight camera's. Er hoort een stuk software bij en de software die daarbij behoort is de Insight Cognex Explorer. Die bestaat uit twee schillen. We gaan eventjes de bovenste schil, de Easy Builder, gaan we uitleggen. En vandaag staat in het teken van inspectie en inspectietools, presence en absence tools. Deze zullen we gaan behandelen. En als u kijkt, linksboven zien we een aantal cijfers staan. 1, 2, 3 en 4. Allereerst gaan we verbinding maken met de camera. Mijn collega Remco Labordes zal het dadelijk laten zien. Dan gaan we naar de setup tools. En bij de setup tools staat dat je daar je parts kunt inspecteren. Stap 3 is het configureren van je in- en uitgangen. En eventueel het communiceren naar een PLC of naar een robot toe. En stap 4 is eigenlijk van, oké, ik wil bepaalde fouten opslaan op een server of op een ander medium, zodat je dat later weer kunt terugkijken en dan kunt beoordelen, is het een terechte afkeur of niet. In ieder geval stappen we vandaag binnen op de presence en absence tools. En als ik die zou openklappen in mijn Insight Explorer, dan zit daar weer een rechte plaatje een aantal tools onder. Onder een brightness tool, een contrast tool, verschillende pattern tools. We hebben pixel count tools, zowel de grijstinten als de kleuren. Er zijn een aantal vlekken tools, ofwel de blob tools. Een randdetectie, de edge tools en een circle tool. Remco zal deze behandelen. En mochten er vragen zijn, zit in dit systeem ook een chatfunctie. U kunt deze vragen stellen tijdens de presentatie, zodat wij deze vragen kunnen beantwoorden aan het einde van deze presentatie. Ik geef nu even de rechten aan Remco, zodat hij de presentatie kan overnemen. Goedemorgen allemaal. Welkom bij dit webinar.
Goedemorgen allemaal. Ik hoop dat ik te verstaan ben. Ja, heel goed. Ja, oké, dank u wel. Dank u wel. Nou, welkom bij dit webinar. Ik ga jullie wat vertellen over de Cognex inspectietools en dan wel in de software zelf. Hiervoor ga ik jullie laten zien wat de Insight Explorer software inhoudt. En dan zeker... Even kijken hoor. Ja. Nou. Het wil niet zoals ik wil. Een beetje moeite met het delen van de toepassing op een. Ja, nu is het gelukt. Oké. Welkom bij het deel van het webinar waarbij ik jullie wat ga vertellen over de Cognex Insight software. In de Cognex Insight software heeft Erik net al verteld dat we diverse stappen hebben. Natuurlijk hebben we de eerste stap, Get Connected, waarbij we de verbinding maken met de camera. Die stap die heb ik al zojuist gedaan en ik heb hier het beeld van de camera staan in mijn scherm. Als we kijken naar het beeld, dan is dit het actuele beeld zoals dat momenteel door mijn camera gezien is. Om dit beeld in te kunnen stellen, kunnen we dus gaan naar de stap Setup Image. Dat zal ik inderdaad eventjes laten zien aan jullie. En als ik daarheen ga, dan kan ik diverse instellingen doen. De instellingen hoe bijvoorbeeld het beeld genomen wordt. Is dat een digitale ingang? Is dat een signaal via vanaf een Unitronic PLC bijvoorbeeld? Of een signaal vanaf een robot? Het kan op diverse manieren gebeuren. Ik ga nu even vertellen dat ik hem manueel stuur. Oftewel, ik ga hem op met de hand triggeren, de camera. Dat is een icoontje in mijn software. En die zit hier. Als ik nu kijk, ik heb een beeld genomen, ik hou mijn hand voor de camera, dan is het een mooi donker beeld. En ik geef weer een trigger en dan zien we dat het beeld genomen is. Ook als ik het object verschuif, dan zien we dat het object verschoven binnenkomt. Nou goed, dat is even kleine details, maar wel belangrijk dat je inderdaad zorgt dat de camera scherp staat en dat het beeld netjes is. De volgende stap die ik daar kan doen, is dat ik zeg, nou ik wil even een kleine calibratie doen in de camera, zodat de camera millimeters praat. Dat kan ik doen door middel van een edge-to-edge kalibratie of door middel van geavanceerde kalibratietools die standaard in de camera aanwezig zijn, die ik hier heb staan. Als je kijkt naar de select edges, dan kan ik dus zeggen van nou oké, van waar naar waar wil ik een kalibratie doen? Ik weet in mijn camera, in mijn object dat de afstand van hier naar daar, vanaf de linkerkant van het object naar de rechterkant, dat die 30 mm is. Dus dan kan ik zeggen, nou, ik vertel dat 30 mm is. Ik klik heel eenvoudig op de knop Select Edges. Mijn camera software, de camera zelf, die bepaalt in het beeld waar zitten de overgangen, zodat het nu volstaat met simpel aanklikken van de juiste overgangen. Dit betekent dat u, als u een kalibratie wil doen, die nodig is voor een inspectietool, dat u heel eenvoudig die kalibratie kan doen nadat u op de knop Calibrate gedrukt heeft. De camera is nu eenmalig ingeleerd op millimeters. Die zal nu ook alle waarden die die meet, zal die nu ook uitsturen in de aangegeven grootheid met de aangegeven verschaling. Oftewel, we hebben de camera nu gekalibreerd. Dit was een simpele handeling, maar die geeft ons heel veel profijt later als er gezegd wordt operator van ja, het is 69 pixels, maar eigenlijk is het 0,2 millimeter. Ja, die pixels zeggen niets. Als het 71 is of 69, dan ziet hij twee verschil. Dan denkt hij, oh, dat is wel heel veel. Terwijl het in werkelijkheid misschien maar een honderdste millimeter is. En als we dan praten over honderdste millimeters, dan wordt het voor een operator in één keer begrijpbaar. Van, oh ja, maar
Mijn tolerantie is een halve millimeter, dus de camera heeft heel veel resolutie. Daar hoeven we niet bang voor te zijn dat het fout gaat. Nou, dat is even een kleine detail vooraf. Als we gaan kijken naar een inspectietool, de volgende stap die we doen is dat we zeggen, nou, we gaan een locate part kiezen. Zo'n locate part tool kan bijvoorbeeld zijn een bepaald patroontje, omdat een bepaald patroon aanwezig is. Ik zelf denk bijvoorbeeld aan het logo wat we hier zien. Dat logo, dat ga ik inweren. Daarvoor kies ik een locate part tool en dan ga ik naar onderen toe. En dan zie ik staan een patroon tool. Ik kies voor patroon tool en ik zeg add. Dan selecteer ik eenvoudigweg het gebied wat ik wil inspecteren. Ik druk op OK. En als ik op OK gedrukt heb, leert de camera zichzelf in met het aangegeven patroon. Wat we zien is dat, als ik even inzoom, dat er randen om het object heen gevuld zijn. En dat betekent dat we niet een bitmap stempel inleren. Die tools hebben we ook. Maar dat we de randen inleren. Het grote voordeel voor u is dat het veel robuuster is. Omdat als de belichting wat verandert, reflecties zijn wat anders op de producten. Ene keer zit er een tincoating op, de andere keer een koperachtige coating. Dat nagenoeg geen invloed heeft op de inspectieresultaten. Eigenlijk maken we hierdoor een hele robuuste applicatie. Ik zal dat wel even laten zien. Als ik het beeld iets donkerder maak, dat de camera nog steeds de herkenning goed doet. Oké, ik zoek maar even terug naar het hele beeld. En ik zal er even zorgen dat een inspectie goed is. Kijk, als ik hem verplaats, dan zien we ook dat het icoontje van gevonden product meeloopt. Oké, dat is dus inderdaad mijn inspectie tool, mijn locate part tool. Nou, in locate part tool heb ik onderin wat settings en ik zeg hier onderin eventjes dat dit het logo is, ofwel mijn positiebepaling. Ik noem hem, om dat makkelijker te noemen, positiereferentie. We kunnen gewoon de namen ingeven zoals we dat zelf willen. Nou, daar zitten wat andere toleranties in die ik in kan geven. Ik zal de rotatietolerantie even wat groter zetten, zodat het makkelijker is om te positioneren. Kijk, ik kan hem nu helemaal roteren en hij vindt het product. Dit is de basis van een inspectie, als ik die wil gaan maken. Nou, ik zal even iets minder licht geven. Oké. Goed. De volgende stap zijn de Inspect Part Tools. En met name gaan we kijken naar de Presence Absence Tools. Als we kijken daarnaar, de Presence Absence Tools, die staan onderin. Dan vouw ik dit uit en er staan hier een aantal tools in. Erik noemde ze net al eventjes. Dan hebben we hier een brightness tool. Nou, wat is een brightness tool? Een contrast tool en nog een paar meer van dat soort tools. Nou, ik ga het brightness tool eventjes uitleggen aan de hand van een voorbeeld wat ik ga laten zien. Als ik een brightness tool pak, dan druk ik op Add. En ik kan dan eenvoudig een gebied selecteren wat in mijn beeld staat. Nou, dat gebied, dat kan ik zeggen, nou, dat is een vierkantje. Maar ik kan ook zeggen, het is een cirkel. Als ik dat makkelijker vind, dan maakt hij daar een cirkeltoeltje van. Zo heb ik de keuze uit diverse mogelijkheden. Maar als ik zeg, nou, het is niet een cirkeltje. Het is niet een rechthoek. Het moet een donut worden, een annulus. Het kan ook een polygoon zijn, ofwel een veelhoek. Een veelhoek, dan kun je zelf een selectie maken waar dat je het zou willen. Hoe dat de vorm moet zijn. Nou, ik pak even de cirkel op en ik ga kijken op die connector. Of bijvoorbeeld alle pinnetjes aanwezig zijn. Dat zou ik kunnen doen met een brightness tool. Een brightness tool is eigenlijk een soort van een lichtmeting die ik ergens neerleg. Nou, ik leg hem even in het gebied op die connector. En als ik dat daar neer heb gelegd, dan kan ik op OK drukken. Nu gaat de software kijken, oké, wat is de gemiddelde grijstintwaarde in dit gebied? De gemiddelde grijstintwaarde, die wordt dan genomen. Ik ga naar mijn range limiet onderin, kijken zo meteen. Dan zie ik daar de gemiddelde grijstintwaarde staan. Eerst ga ik eventjes brightness tool ervan maken. En wat we ook zien, is dat die automatisch gekoppeld is aan de positiereferentie. Dat betekent, als ik mijn product nu verplaats, dat het toeltje wat ik neergelegd heb, eenvoudig meeloopt met de camera software. Brightness tool.
Als we kijken nu in de volgende tabblad, de range limits, dan zien we hier een gemiddelde grijswaarde staan. Daar van 158,199. Als ik mijn toeltje oppak en ik leg hem in het hele lichte gebied, wat ik nu doe, dan zien we dat hij nu de maximale waarde heeft van 255 grijstintwaarden gemiddeld in dat gebied. Dat klopt, want het is een heel licht gebied. Als ik nu mijn tool oppak en die leg ik in het donkere gebied, dan, en wat kleiner maak, dan geeft hij nu een gemiddelde grijstintwaarde van 19 rond de 20. En betekent dus dat dat een grijstintwaarde is die hij bepaalt in dat gebied. En hij bepaalt een gemiddelde, want als ik hem nu half over een rand heen leg, dan zegt hij dat is 153. Dat kan wel kloppen, want aan die andere kant is het 72, 70 en daar is het 255. Het gemiddelde daarvan is inderdaad rond die 180, 190 waar we nu zitten te kijken. Dus oftewel dit toeltje pakt gewoon een gemiddelde grijstintwaarde. Daarmee kun je heel eenvoudig een simpele check doen, een hele snelle check doen van wat of de connector bijvoorbeeld aanwezig is. Want ik heb daar een grijstintgebied. Als ik de andere kant van mijn plaat bekijk, ik heb hem even omgedraaid, dan zien we dat daar die fout niet aanwezig is. Of tenminste, die fout die connector niet aanwezig is. En dan is de gemiddelde grijstintwaarde 253. Draai ik hem weer om, mijn plaat, dan zien we dat die 130 is. Nu kan ik hier zeggen, nou, dit is mijn minimum, dit is mijn maximum. Ik kan hier eenvoudig op set limits drukken. Dan past hij zichzelf aan. Ik kan natuurlijk ook met de hand zeggen van nou, tussen de 80 en de 180 vind ik het goed. Dat is een numerieke waarde, maar we kunnen ook automatisch teachen met de waarde die we willen. Dus als ik hem nu verplaats, dan zien we dat die waarde ertussen invalt. En ik heb een goedkeur en een afkeur. Dit is een heel simpel toeltje voor zo'n inspectie. Ook als we kijken naar de tijd die bijvoorbeeld een tool nodig heeft, die kunnen we hier in het tabblad zien, dat is 1 milliseconde. We doen gewoon in 1 milliseconde, doen we gewoon zo'n hele inspectie oplossen in de camera. Nou, als we verder kijken, hebben we ook nog de mogelijkheid om bijvoorbeeld te zeggen, van, nou, ik wil bijvoorbeeld weten of er ergens een bepaald contrast aanwezig is. Brightness tool geeft een gemiddelde grijstintwaarde, een contrastwaarde, is een interessante tool, ook als je bijvoorbeeld zegt, nou, ik heb ergens een tekst staan en ik wil weten of er ergens tekst aanwezig is. Of je wilt weten of diverse applicaties kun je ermee eigenlijk oplossen. Als we kijken naar bijvoorbeeld de tekstaanwezigheid, nou, leg ik hem hier op de tekst en ik zeg oké, dan zegt hij van, ik heb een contrastwaarde van 84. Contrastwaarde is eigenlijk, hij kijkt van, oké, wat is de gemiddelde grijstintwaarde van de donkere pixels, wat is de gemiddelde grijstintwaarde van de lichte pixels, en daartussenin bepaalt hij een mooi gemiddelde. Mijn contrastwaarde, ik ga eventjes naar het tweede tabblad van het tool, die staat nu op 84. Ik heb dus een bepaald contrast. Als ik hem hier in het witte gebied zet, dan heeft hij een contrastwaarde van 0, want alle grijstintwaardes zijn identiek. Dus dan heb ik geen gemiddelde, ja, mijn gemiddelde grijstintwaarde over alle pixels heen bepaal je met je brightness tool. Hier ga je gewoon kijken, oké, wat is mijn maximale waarde die we hebben gemeten en mijn minimumwaarde. En daar maken we een gewogen gemiddelde van de lichte en de donkere. En dat is mijn contrast. Betekent, als ik hem in een donker gebied leg, mijn contrast is hier 13. Leg ik hem in een gebied wat een contrast heeft, zoals hier, dan zien we 167 onderin staan. Betekent, als ik wil weten of ergens een opdruk op zit, dan kan ik dat eenvoudig controleren door middel van een contrasttool. Ik kan dus inderdaad een THT-controle, bedrukking controleren door middel van het aanbrengen van een contrasttool. Heb ik een blauwe ondergrond, een rode ondergrond, een lichte ondergrond, een donkere ondergrond? Dat maakt niet uit, hij kijkt naar contrast. Als ik een blauwe ondergrond heb en ik druk witte inkt erop, dan heb ik contrast. Heb ik een witte ondergrond en ik druk zwarte inkt erop, heb ik contrast. Ik heb dan een uniforme instelling voor een houdbaarheidsdatumcontrole. Niet dat we de tekst dan lezen, maar we zien of er iets aanwezig is, ja of nee. En ook met veranderende omstandigheden. Hiermee maken we dus een hele robuuste inspectie mogelijk. Nou, die kan ik bijvoorbeeld neerleggen door te zeggen van nou, ik wil in dit kleine gebiedje kijken of ik daar contrast zie. Als ik hem omdraai, ga ik hem even zetten. Als ik hem omdraai, ga ik hem even op de andere leggen. Als ik hem nu omdraai,
een inspectie geeft, geeft je aan veel. Want daar zit geen contrast, daar ontbreekt de schroef. Daar hebben we geen contrast. En op het andere kant zegt hij van, pas, want ik heb contrast, de schroef is aanwezig. We kunnen dus heel eenvoudig een schroefinspectie doen, een connectorinspectie doen en dat soort inspecties. We krijgen echt de vraag, vaak de vraag van, ja, maar ik wil weten of een bepaalde houdbaarheidsdatum aanwezig is of een ander element aanwezig is. Nou, dat kunnen we doen door middel van het inleren van een patroontje. Bijvoorbeeld, men wil weten of ABC aangebracht is. Dan druk ik op Add. Dan zeg ik, oké, waar wil je dat in opdrukken, controleren? Dan zeg ik, nou, de opdruk die staat in dit gebied. Dan heb ik een zoekgebiedje, want een patroontool heeft altijd een zoekgebiedje. Die heeft wat fluctuatie natuurlijk, waar hij in mag zoeken. Ik kan dat ook netjes roteren, zodat hij mee roteert met een object. Ik kan dat ook kleiner maken, groter maken, als de opdruk bijvoorbeeld varieert. Hiermee zou je bijvoorbeeld kunnen zeggen, nou, ik leer 2017 in. Of van 2017-201 en ik controleer of dat aanwezig is. Dan heb je een nog robuuste inspectie om wat te controleren. Kijk, ook als ik hem mee beschrijf, dan zien we dat hij het goedkeurt. Als we kijken naar de settings, ook hier weer, kunnen we diverse parameters ingeven. Mijn acceptatiethreshold staat voor 150. Als we rechts in het resultaatpaneel kijken, dan zien we dat mijn score 100% is. Afhankelijk van het beeld wat ik neem, ligt die ergens rond een hoge waarde. Kijk, ik ga nu even een beetje plagen. Ik ga een deel van het objectje verbergen. Dan zegt hij 65%. Ik kan zeggen, nou, boven de 80, dan is het goedkeur. Als er dus een deel gevlekt is, dan keuren we dat op die manier af. Als ik hem op de andere kant leg, dan zegt hij van, nou, de A en de B die zijn aanwezig, de C niet. Dan heb ik toch een score die heel hoog ligt. Nou, dan kan ik hem zelfs hoger zetten. Dan kun je hem heel nauwkeurig maken daarin om een complete inspectie te maken. Nou, dit is een patroontool. Kan natuurlijk van alles zijn. Het kan ook een bout zijn die we inleren, waarbij we zeggen, is de bout aanwezig, ja of nee. Dat zijn de patroontools. Dus we leren gewoon een patroontje in, een opdrukje, een stickertje. Kan natuurlijk ook een sticker zijn, hè, want laten we even makkelijk zijn. Ik kan natuurlijk ook zeggen van ik wil weten of de sticker aanwezig is hier. Dan leer ik dit logootje in en dan zeg ik model region. Oh, had ik het logo moeten pakken. Dan zeg ik, ik leer dit logo in. Ik druk op train en nu heb ik dit ingeleerd. En nu kan ik mijn zoekgebied iets groter maken. Dan zegt hij pas. En als ik nu naar de andere kant ga van mijn plaat, dan heb ik de sticker niet aangebracht. Dan heb ik dus inderdaad een etiketcontrole nu gemaakt. Want mijn etiket ontbreekt, daarop kan ik dus een afkeur schakelen. Ik heb dus inderdaad een hele simpele inspectie gemaakt voor een logo aanwezig. Ik kan bijvoorbeeld kijken, als ik een fabrikant ben van de saladedekseltjes, zoals Erik dat liet zien in de applicatie, door middel van dit tool, dekseltje inleren met een patroontool. En dan het volgende patroontool, het etiket. Kan ik controleren of het etiket ontbreekt of niet. Maar het is natuurlijk ook zo dat we direct ook kunnen controleren of het juiste etiket aanwezig is. Aanwezigheid van het juiste etiket. Dus niet alleen aanwezigheid van een etiket, maar ook daarmee van het juiste etiket. Dan hebben we vaak de vraag van, ik wil weten of bijvoorbeeld die drie ledjes aanwezig zijn. En dan wil je weten of welke van de drie dat ontbreekt. Nou, dat zou je kunnen doen bijvoorbeeld door een ander tool te nemen. Een pixel count. Dan kun je gewoon tellen hoeveel pixels van grijs dit waren. Heb ik in een gebied, kun je ook een hele simpele inspectie mee maken. Nou, ik zal die heel even laten zien. Dan zeg ik van, ik wil weten hoeveel grijs tint pixels in dit gebied daar zitten. Dan zeg ik oké. En dan telt hij een pixel count. En we zien al dat hij het beeld wit-zwart maakt. Wat hij nu doet, is dat hij gaat tellen naar een bepaalde waarde. Hij kijkt nu naar de witte pixels. Nou, als ik zeg, ik wil de zwarte pixels tellen, dan geeft hij mij aan, dat zijn 447 zwarte pixels die we in dit gebied geteld hebben. In dit kleine deelgebied zien we al dat we al 447 pixels kunnen tellen. Dus gewoon een lage resolutiecamera, voor onze lage resolutie. Camera, we zien al dat we daar al heel veel meetresultaten en hoge nauwkeurigheden kunnen halen. Nou, als ik nu kijk naar het object, ik zal bij de range limiet op
set limits drukken. Nu heeft hij zichzelf ingepietst weer op een bepaalde onder- en bovengrens. Op het moment dat ik er eentje dus verberg, kijk, en er is te veel aanwezig, dan zegt hij oké, het is afkeur. Want ik mis een stukje van hetgeen wat ik moet hebben. Of ik heb te veel zwarte pixels. Als ik hem nu weer weghaal, dan zegt hij weer, het is weer pass. Dus op die manier kunnen we dus inderdaad de juiste hoeveelheid van een vetdotje wat aangebracht is zien. Maar we kunnen hem ook gebruiken voor iets anders. Stel dat ik zeg van ja, maar ik wil juist weten of het niet aanwezig is. Ik wil juist weten dat hier geen sticker aanwezig is. Dan leg ik hem hierop en ik ga zeggen van nou, ik wil de zwarte pixels tellen. En op het moment dat ik een 0 heb, mijn minimum zet ik op 0 en mijn maximum ook, dan weet ik dat ik geen opdruk heb. Kijk, present pixels 0. Op het moment dat er een kras ergens zit of vervuiling, dan geeft hij nu al gelijk aan, ja, ik zie vervuiling. Kijk, als ik hem erop leg, dan zien we ook dat hij zegt van pas 0. Op het moment dat er één klein vetdotje is of beschadigingetje, dan zien we gelijk dat hij daarop afkeurt. Dat zien we hier nu gebeuren, waarbij hij de pixels, die kleine donkere, lichte, donkere vlekjes, die haalt hij er direct uit. Dat is een pixel count. Een pixel count wordt vaak gebruikt voor aanwezigheid, afwezigheid. Maar we kunnen ook kijken van, zijn krassen aanwezig of ander soort inspecties die we willen. Nou, ik leg hem er even neer op. Ik leg hem even neer op de tekst hier. En ik zeg hier, set limits, nou inspecteert hij die tekst. Ik zal mijn grens even wat ruimer zetten. Want dat kan ook eenvoudig gedaan worden. Nou, de volgende, als we kijken, we hebben nog een aantal meer van dat soort tools. Is bijvoorbeeld dat je zegt van ja, ik wil niet alleen weten of iets aanwezig is. Ik wil bijvoorbeeld weten of er ergens een overgang zit. Ik wil kijken naar vlekken of dat er een cirkel aanwezig is. Het kan soms zijn dat je zegt, ik wil weten of een gat geboord is. Nou, dan hebben we een cirkelinspectie. Dan zeg je app. En die zal ik hier neerleggen. En zeg gewoon, oké, die moet je hier bepalen of daar een cirkel is. En dan wat hij doet, is wat hij een binnencirkel, die heeft hij gevonden. En ook hebben we een binnengebied en een buitengebied. En dan zegt hij, oké, cirkel is present, het gat is geboord. Je kunt natuurlijk ook boorgat als tekst maken. En dan zegt hij, boorgat. Het leuke is, op het moment dat hij ontbreekt, en ik ga naar mijn runjob, dan zegt hij, boorgat in het rood. Heb ik ondertussen meer tools eroverheen gelegd. Maar dat is het leuke. Op het moment dat de tools failen, worden ze direct rood gemarkeerd. Op het moment dat een tool goedkeur is, dan zijn ze groen en hij geeft aan welke dat op dit moment failt. Het contrasttool, die geeft een fail. Dat klopt, want die heb ik precies andersom ingepietst als net moest, om inderdaad deze indicatie te kunnen geven. Nou, ik kan mijn bandbreedte daarvan ook hoog groter leggen. Dat ik zeg, tussen de 80 en de 162 is het allemaal goed. Of tussen de 50 en de zoveel is het goed. Dan zullen we zien dat hij nu alles groen geeft. Op het moment dat er dus inderdaad patroontje ontbreekt. Of patroontje ontbreekt. Dat is leuk. Op een pen staat ook isotrom. Dus, of dit stukje. Dan zien we direct waar dat de fout is. Als we nu zeggen van oké, ik wil die op een uitgang naar buiten gebracht hebben, dan kunnen we gaan naar de digitale uitgangen en daarop onze digitale uitgang selecteren. Ik heb op dit moment geen uitgangen aan mijn camera gehangen. Ja, ik heb er twee aanhangen aan deze camera. Ik heb een I/O-module die ik aan kan koppelen voor nog meer I/O's. Maar als ik zeg, nou, job result, ik wil op het moment dat de job pass is, dat hij een signaaltje naar buiten stuurt op mijn digitale uitgang voor goedkeur. En ik wil dat hij bij een job veel de waarde naar buiten stuurt. Dan heb ik nu mijn IO's geconfigureerd. Als ik nu de camera in de run zou zetten, dan zou die dus inderdaad direct mijn uitgang aansturen en is mijn applicatie klaar. Natuurlijk zit er nog een stukje communicatie in als ik dat wens met een bovenliggend systeem. We kunnen een filmstripje aanzetten, zodat we inderdaad de goed- en foutbeelden in de filmstrip krijgen, wat automatisch bij mij aanstaat. En we kunnen natuurlijk de job in de camera opslaan. Nou, ik zeg nu run job. Ik zet mijn camera in de run. Yes. En hij wacht nu op een triggersignaal. Nou, dat krijgt hij nu. En we zien hier onderin in mijn lijst mooi de resultaten bij goedkeur verschijnen. Op het moment mijn hand ervoor zit, dan geeft hij daar netjes een rood vierkantje. Bij goedkeur geeft hij daar een groen bolletje. Ik kan ook op die beelden klikken.
En ik heb nu dus inderdaad de inspectieresultaten in de camera, de laatste 20 stuks, waardoor ik heel eenvoudig heen kan bladeren. Nou, ik zet weer op continu, ik geef weer een trigger, ik draai de platen even om voor te laten zien wat de mogelijkheden zijn. En we zien dat die dus inderdaad ook weer daar een goed een afkeur geeft op een aantal tools. Nou, daar kunnen we dus doorheen lopen. En zien we inderdaad ook wat de reden van afkeur is geweest. Ook deze beelden kunnen we opslaan op de PC. Indien we dat wensen, kunnen we ze overhalen naar de PC. Of die kunnen we automatisch oversturen naar een server indien we wensen. Kortom, ik heb jullie net laten zien dat we een locate part toegevoegd hebben. Ik heb een locate part toegevoegd waarbij ik het patroon heb ingeleerd. Ik heb een brightness tool gepakt waarbij we, even de plaat omdraaien, waarbij we een inspectie doen. Wat is de gemiddelde grijstintwaarde? Ik heb een contrast tool toegevoegd waarbij ik kan kijken, heb ik contrast? Zie ik overgang? Heb ik licht zwart, licht donkere pixels in een bepaalde hoeveelheid? Of heb ik die juist niet? Ik heb een patroon ingeleerd waarbij ik kan controleren of een etiket aanwezig is, ja of nee. De positie van het etiket zou ik ook kunnen controleren, want als dat etiket aan de andere kant zit, dan geeft hij ook afkeur, omdat ik een beperkt zoekgebied heb. Als ik kijk naar mijn pixels, pixel count, kan ik eenvoudig ook controleren of een tekst aanwezig is, een opdruk aanwezig is, een bout gemonteerd is, allerlei andere dingen die een lichte mate van verandering van pixelkleur genereren, die kan ik heel eenvoudig daarin zien. Maar ook een pixel count kan gebruikt worden dus voor een vlekje wat ergens op zit, of een beschadiging, een kras die ergens niet op hoort te zitten, om die daarin te detecteren op een hele snelle manier. Of als ik zeg, ik heb ergens gaten die geboord worden, dan kan ik heel eenvoudig dat controleren door middel van zo'n circle tool. Natuurlijk kan ik ook controleren of al deze elementen aanwezig zijn, zoals bijvoorbeeld die ribbeltjes hierop zitten. Maar daar heb ik ook nog andere tools voor beschikbaar als ik dat wil. Maar dat zou ik kunnen doen door middel van de Edge tool. Kortom, we hebben in de eenvoudige toolset van de Inspect Part, Presence Absence, hebben we al heel wat mogelijkheden om een inspectie te kunnen doen. Als je... Ja. Oké, nou ik denk dat ik nu inderdaad redelijk wat heb laten zien. En ik ga nu even het woord teruggeven aan mijn collega Erik Seiler. Dank je wel Remco voor deze duidelijke uitleg. We zien inderdaad dat dit een intuïtief stuk software is, wat eigenlijk vanzelfsprekend is, maar waar wel heel veel mee kan. En wij proberen met dit soort webinars stuk voor stuk de tools te bereiken en uit te leggen aan u, zodat u daar ook een stap verder mee kunt. Ondertussen heb ik ook een vraag gekregen, Remco. Ik wil toch eens de vraag stellen en aan jou vragen of jij daar een antwoord op kunt geven. De vraag is, is het mogelijk om te maskeren in een pattern tool? Nou, daar kan ik inderdaad wel even op ingaan. Dat is een hele leuke vraag. Die vraag krijgen we inderdaad meer. Dat is, zeker als we kijken naar het patroontool wat ik nu gekozen heb. Ik heb in de Presence Absence tool diverse patroontools. Als ik gewoon ga voor het gewone patroontool, het pattern tool, dan is het zo dat we in een gewoon patroontool een vierkantje kunnen selecteren. Dat vierkantje is een rechthoekje. Daarmee leer ik mijn pass en fail in. Bijvoorbeeld. Echter, als we zeggen van ja, maar ik wil ook kunnen maskeren, dan gaan we naar het volgende patroontool wat beschikbaar is in de camera's. Dat is bijvoorbeeld het PetMax pattern. Dan kan ik zeggen add en dan is mijn tool bijna identiek. Alleen er zit meer kracht in het tool. Meer kracht in het tool, meer functionaliteit in. Waarbij je kan zeggen, nou ik wil bijvoorbeeld pass inleren, maar ik wil niet helemaal pass inleren. Ik wil andere delen leren. Ik kan dan zeggen van nou oké, ik pak hem even zo. Ik laat hem zien. En ik zorg ervoor dat ik alleen het geselecteerde patroontool zie. En ik kan zeggen, nou ik ga naar mijn model region. Model region, daar zeg ik add subregion. Ik wil een annulus of een rechthoek eraf halen. Dan kan ik zeggen, nou oké, dat is heel leuk. Ik zal even inzoomen, dat is makkelijker te zien. Ik wil bijvoorbeeld die A niet inleren. Die kan ik dan zo maskeren. Die kan ik nu uitsluiten van mijn inleergebied.
ik kan dat niet alleen doen met een vierkantje, ik kan dat ook doen met een cirkel of een polygoon. Een polygoon is zelfs zo dat ik dan kan zeggen van, nou, ik wil een ander gebied, omdat bijvoorbeeld ergens opdruk staat die een bepaalde vorm heeft, die wil ik uitsluiten. Kijk, dan kan ik dat op die manier doen. Dan kan ik dus zeggen, nu train. Dan heeft hij alleen het gebied ingeleerd wat dus niet gemaskeerd was. Dus ja, we kunnen inderdaad heel eenvoudig maskeren met de patroontools. En dat is dan inderdaad de functionaliteit die geïmplementeerd is in het PetMax tool. Of ook in het PetMax Redline tool. Ik hoop dat de vraag hiermee beantwoord is. Oké, Remco, dank je wel voor deze uitleg. Er komen nog wat andere vragen binnen. Zou je die... Ik krijg inderdaad de vraag van of dat inderdaad welk tool dat daarvoor nodig is. Om inderdaad een stukje maskering te doen binnen de software, dan is dat inderdaad zo dat dat kan zowel met het PetMax tool als met het PetMax Redline tool. Het patroontool is inderdaad alleen voor het vierkantje in te kunnen leren. Ja, je zegt van nou goed, ik wil een stukje maskering doen, dan geef ik ook altijd de hint. Dat je dus inderdaad ook kunt zeggen van nou, ik maskeer van tevoren eventjes het deel. Of als je zegt, ik heb een dekseltje waar een etiket op komt, dan leer je alleen het dekseltje in zonder het etiketje. Dat is eigenlijk de mooiste manier om een runtime masking te doen, middels het patroontool. Met het PetMax tool kun je inderdaad gewoon eenvoudigweg een uitsluitgebied ook definiëren. En dat kan ook inderdaad met het PetMax Redline tool. Oké, bedankt. Oké, Remco, dankjewel voor deze mooie presentatie. Ik wil nog heel eventjes afsluiten. Wat wij nog eventjes aan u willen laten zien, is eigenlijk het volgende. We hebben nu kunnen zien dat je door middel van een hele simpele pixel count tool, binnen die presence en absence tool, ook beschadigingen kunt detecteren, kunt inspecteren. Nou, er zijn een tal van mogelijkheden om met deze camera's natuurlijk iets te doen. En wij willen eigenlijk de volgende keer tijdens het webinar de measurements tools gaan bespreken. En u kunt via onze website de webinars zien. En u kunt zich ook inschrijven via onze site. En dat kan eigenlijk door bovenaan op onze website er naar de agendapunten te gaan. En dan ziet u op een gegeven moment ook de webinars staan. Als u daarop klikt, dan ziet u alle webinars voor dit jaar in staan. En ook een link waar u zich kunt inschrijven. Ik wil u allemaal hartelijk danken voor uw aandacht. En mochten er nog vragen zijn, schroom niet en stel ze ons gerust. Dan gaan we er zeer zeker op in. Remco, jij ook nogmaals bedankt voor jouw aanwezigheid en support. Dankjewel en tot de volgende keer.